Ja, goejoen. Welkom alle hier thuis op de Facebook-stream of op de omroepstream. Welkom bij Iepen en Blijf, een hele speciale aflevering die te meidje met Provincie Friesland, het Bevrijdingsfestival, het Nationaal Comité voor 4 mei. Want we zijn hier voor een van de vrijheidscolleges. Mensen in de zaal, van harte welkom. Onze hoofdgast en onze co-moderator spreken Hollands. Dus wij Friesen zijn zo vriendelijk om dan ook Hollands terug te spreken. Als er Friesen binnen die geen Hollands verstaan, sjuch dan even iemand aan die er Hollands uitzet en vreet je dan even correct wat er al je zijn wordt. Ja, daar zit al een tolk, die steekt daar de hoorn omheen. Had je hem thuis een vraag voor uw gast Jan Terlouw? Dat kan. Dan kun je jou in de Facebook-commentaren een vraag stellen. En dan hebben we daar Marianne zitten. We best helemaal Marianne. Ja, daar achterin. En Marianne zal opletten welke vragen er binnen. Het is zo. Eerst luisteren we, dan hebben we muziek. Dan kunnen de vragen gesteld worden. Dus door dat verhaal, en ook de mensen in de zaal, heeft u straks een brandende vraag. Of nog niet, maar voelt u dat u van binnen zit? Laat er dan opkomen, zodat u hem straks kan stellen. Dan wil ik nu graag het woord geven aan een van mijn jeugdhelden en van u wellicht ook. En als het niet in uw jeugd was, misschien sowieso wel een held. Aldit Hoenkaar. Dankjewel, dankjewel. Goeie Ljouwert, goeie Friesland. Fijn dat ik hier mag zijn. En fijn ook dat ik hier naast deze heer mag zijn. Laat ik heel even een korte inleiding houden. 2 weken geleden stond hier Afshin Elian. Die had toen zijn vrijheidscollege. En hij eindigde een beetje met de woorden dat we het wel heel erg goed hebben in Nederland. En dat we misschien zelfs ook wel heel erg verwend zijn. En dat geldt ook voor ons begrip van wat vrijheid nou precies is. Per slot van rekening weten we al heel lang niet eens meer dat we vrij zijn. We vinden het heel erg gewoon dat we mogen doen wat we willen. Dat we aan mogen trekken wat we willen. Dat we mogen gaan waar we willen. Dat we overal onze mening over mogen geven. Of we er nou wel of geen verstand van hebben. Dat vinden we allemaal heel erg gewoon. Maar wat betekent vrijheid nu voor iemand die ook andere tijden heeft gekend? Iemand die bijvoorbeeld de Tweede Wereldoorlog heeft meegemaakt. Nou, dat vragen we vanavond aan de illustre heer die naast mij zit. We kennen hem vooral uit zijn politieke jaren. Hij was namens D66 eerst Tweede Kamerlid. Hij werd ook nog minister van Economische Zaken. Hij schopte het zelfs tot vicepremier. En toen in 1982 verliet hij de politiek. Hij werd schrijver van kinderboeken. Ik noem Oorlogswinter, en Koning van Katoren. Maar ook daarmee stopte hij, want hij vond dat de jeugd heel veel meer interesse had in computerspelletjes dan in een goed boek. Geef hem eens ongelijk. Eind vorig jaar, ineens was hij daar dan weer. Hij verwierf een soort supersterrenstatus toen hij optrad in het programma De Wereld Draait Door. Daar liet hij zijn hart spreken over de toestand in onze samenleving. De verharding, het gebrek aan visie en aan leiding en de roofbouw die wij plegen op elkaar en op het milieu. En daarmee kwam hij helemaal weer terug in de belangstelling, met als gevolg dat hij gast was in talloze talkshows. En dat er zelfs ik heb het gezien, een prachtig televisieportret van hem is gemaakt. Wat woont u mooi daar. Maar welkom hier in onze huiskamer, Jan Terlouw. We gaan het even proberen, dames en heren. Ja. Mijn eerste vraag. Kunt u mij verstaan? Of moet het dichterbij nog? Het Zoiets? mooiste is als u gewoon lekker achteruit zit en dat de microfoon naar u toe komt. Ik kan dat ding ook pakken. Mag u ook doen als u dat liever hebt. Het hoeft niet. Zo, ik denk dat we u goed verstaan. Jawel, maar... Nou ja. Het is toch enigszins belangrijk dat u me verstaat. Zo is dat. Laten we het testen. Met Gaat het zo? Ja, het gaat uitstekend. Mijn tweede vraag. Oh, u had een tweede, want ik Ja. had er ook nog één. Maar u mag natuurlijk U mag eerst. Ja, ik wilde u vragen waarom u het belangrijk vindt om op bijeenkomsten als deze te verschijnen. Oh, daar kom ik zo wel op. Oké, nou dan stelt u dan maar de vraag die u Ja, had. de vraag die ik wil stellen is of u het goed vindt dat ik zit. Eigenlijk is het fijner als ik sta, maar mijn leeftijd wordt zo hoog. En dan is lang staan niet meer zo prettig. Vindt u het goed? Want ik zie dat er mensen staan en dan voel ik me helemaal een beetje gegeneerd. Eigenlijk moet ik een derde vraag stellen. Vindt u het goed dat ik Nederlands spreek? Ik kan u verzekeren. Ik was dus in een verkiezingscampagne ergens in Friesland 100 jaar geleden. En de eerste, de beste vraag die werd gesteld was in het Fries.
En toen zei de voorzitter, u moet Nederlands spreken, want meneer Terlouw kent geen Fries. En ik zei, mag rustig in het Fries. En de hele avond hebben ze vragen in het Fries gesteld. Vanwaar deze arrogantie van mij? Kijk, hoe gaat dat in de verkiezingscampagne? Je krijgt altijd dezelfde vragen, door het hele land heen. Dus ik dacht, er hoeft maar 1 woordje NATO of zo in te komen, dan weet ik, dat gaat daarover. En het is de hele avond goed gelukt. Ja, hè? En de krantenkoppen hadden geen rare dingen de volgende dag van wat zegt die Terlouw Nee, nou? hoor, nee, ze dachten allemaal dat ik goed Fries kende. Maar dat is dus niet het geval. Ik denk dat u wel zover bent, hè, meneer Terlouw. Ik wil een microfoon Wat, in mijn hand hebben. wilt u deze microfoon? Ja. Dan ga ik u nu eventjes keurig aankondigen. Dan krijgt u mijn microfoon. Uw glaasje water staat hier. En dan is de vloer aan u. Jan Terlouw, dames en heren. Dank u wel. Goedenavond, dames en heren. Maar ik begrijp bij geen verkiezingscampagne vandaag. Het gaat over de 4 Freedoms van Roosevelt. En daarvoor bent u ook gekomen. Wanneer formuleerde Roosevelt die 4 Freedoms? Dat deed hij in zijn State of the Union in januari 1941. Toen was Amerika nog niet betrokken bij de Tweede Wereldoorlog, want dat kwam pas na Pearl Harbor. En Pearl Harbor was op 7 december van dat jaar, dus bijna een jaar later. Toen vernietigde de onverwachte Japanse luchtmacht de Amerikaanse vloot. Maar dus al in zijn State of the Union zei Roosevelt het volgende. We hebben 4 vrijheden nodig. En de eerste is de vrijheid van spreken en meningsuiting overal in de wereld. En de tweede is de vrijheid van elk persoon om God te aanbidden op zijn eigen manier overal in de wereld. En de derde is de vrijwaring van gebrek. Die vertaald schreef, zei hij, binnen het kader van de wereld economische verstandhoudingen in de zin heeft die elk land een gezond leven in vredestijd voor zijn inwoners verzekert overal in de wereld. En de vierde is de vrijwaring van vrees. Die vertaalt, en ik lees nu voor wat hij dus zei, binnen het kader van de wereld. Een wereldwijde reductie betekent van de bewapening, moet je nagaan. Een reductie van de bewapening naar zo'n punt en op zo grondige wijze dat geen land in de gelegenheid zal zijn een daad van fysieke agressie te plegen tegen welke buur dan ook, overal in de wereld. Met andere woorden, hij zei, geen enkel land mag een leger hebben wat zo sterk is dat je daar een ander land mee kunt overvallen. En hij zei verder, dat is geen visie voor een ver millennium. Het is een duidelijk omschreven basis voor een soort wereld die bereikbaar is in onze eigen tijd en eigen generatie. Die soort wereld is zeer in tegenstelling met de zogenaamde nieuwe orde van tirannie, die de dictators trachten te creëren met de inslag van een bom. Die soort wereld is zeer in tegenstelling met de zogenaamde nieuwe orde van tirannie, die de dictators trachten te creëren met de inslag van een bom. Bereikbaar in onze eigen tijd en onze eigen generatie, zei Roosevelt, ruim 77 jaar geleden. En waar zijn we nu? Vrijheid van meningsuiting, vrijheid van religie, vrijwaring van angst en vrijwaring van gebrek. Vrijheid van meningsuiting, dat is geestelijke vrijheid. Vrijheid van religie, dat is ook vrijheid van mening, maar breder. Het is geen geestelijk racisme of racisme hoe dan ook. Vrijwaring van angst betekent natuurlijk geen oorlog, maar ook geen overheid die zijn bevolking angst aanjaagt. Vrijwaring van gebrek. Ja, wat is dat anders dan sociale rechtvaardigheid? Vrijheid van meningsuiting, niet worden gemuilkorfd. Niet worden gedwongen om te denken zoals je overheid denkt. In feite dus de basis van democratie. Vrijheid van religie. Niet het slachtoffer zijn van permanente indoctrinatie. Mogen geloven wat je wilt geloven. Niet worden achtergesteld als je in je opvattingen een minderheid bent. Vrijwaring van angst. Natuurlijk geen oorlog, maar ook de basis van de rechtsstaat. Scheiding der machten. De basis van de grondwet. Weet u wat de grondwet daarin? De grondwet is er helemaal geschreven om de burger te beschermen tegen de koning en tegen de overheid.
Het geeft rechten aan de burger. Vrijwaring van gebrek. Dat betekent dat de overheid er is voor de zwakken. Ook voor de sociaal zwakken. De Four Freedoms van Roosevelt waren natuurlijk een reactie op het fascisme. Op Hitler-Duitsland. In dat regime betekende, als je een afwijkende mening had, dan was dat meteen een veroordeling tot een concentratiekamp. Of als je Jood was, dan betekende het dat je vermoord werd. En velen leefden in permanente angst en er was natuurlijk gebrek aan ontzaglijk veel. Die Tweede Wereldoorlog die woedde van mijn 7e tot mijn 13e jaar. Dat is dus eigenlijk mijn hele kindertijd. Want voor je 7e ben je een kleuter en na je 13e ben je een adolescent. Dus mijn kindertijd werd helemaal door oorlog gekarakteriseerd. Toen ik kleiner was dan 8 jaar, toen vertelden mijn ouders me al over de Eerste Wereldoorlog. Dus een ontzaglijke hoeveelheden slachtoffers, een enorm hoeveelheden gesneuvelde militairen. En dat was pas 20 jaar geleden toen. Zo kort geleden. Dus ik wist als kind eigenlijk niet beter. Als je 18 bent, dan word je een oorlog ingestuurd en heb je een goede kans dat je sneuvelt. Zo is dat nou eenmaal. Mijn wereldbeeld was er niet één van vrijheid van meningsuiting en van vrijheid van religie. Angst was normaal en er was gebrek aan heel erg veel. Dus geen recht. Geen recht op rechtshulp na beschuldiging. Pro forma hoogstens. Echter, je vijand dan als advocaat. Het vonnis uit de automaat. De beul is ook de rechter. Ja, oorlog, dat was het beeld. En toen ik 13 was en het was afgelopen, had ik het volgende beeld van de wereld. Onafzienbare akker met talloze kruisen. Voor welk hoger doel lig je daar? Je was niet bestand tegen kogels en scherven. Je viel voor je land, voor je plicht, voor de vrijheid. Je ouders ver weg konden jou niet begraven. Geen toekomst voor jou met je kind, je geliefde soldaat Johnny Doe, 20 jaar. Monument in het zand van de Waalsdorpervlakte. Je stond voor het vuurpeloton. Je had de bezetter langdurig gedwarsboomd. Je hielp een piloot aan de vijand ontkomen. Vervolgde hielp je om onder te duiken, totdat je nog onverhoeds in hun val liep. Je deed wat je moest, wat je kon. Miljoenen gedood. De balans van een oorlog. Christenen, Joden, islam. Bijgezet in een lijst statistieken. Zoveel procent door de bombardementen. Zoveel procent in vernietigingskampen. Talloze in hun factoren ontbonden. Ze hadden alle een naam. Toen we na de oorlog hoorden van de vernietigingskampen, van de onbeschrijfelijke moordpartijen, van wat het tegenovergestelde van de Four Freedoms teweeg had gebracht, zeiden we, dat nooit weer. Nooit weer. De voormalige bondgenoten startten een koude oorlog met een nucleaire dreiging. De Gulag-archipel in de Sovjet-Unie en de concentratiekampen in China gingen nog jaren door. In ons eigen Europa viel het Joegoslavië uiteen en dat ging gepaard met ongelooflijke wreedheden die heel sterk aan die periode 39-45 deden denken. En dan denk je, ja, moet de mensheid worden afgeschreven als een tijdelijk verschijnsel dat de planeet Aarde enkele duizenden jaren heeft geteisterd door oorlog te voeren en in tijden van relatieve vrede de natuur te verwoesten? Zijn we de mislukking van evolutieprocessen die aantonen dat het hebben van hersens vooral schade oplevert? Ja, er zijn momenten geweest dat mijn gedachten die kant uitgingen. En toch, moet u nagaan, in 1943 werd het Apeldoornse bos ontruimd. Dat was een Joods psychiatrische instelling. De patiënten werden naar vernietigingskampen gevoerd en omgebracht. En er waren 52 begeleiders, verpleegkundigen, die vrijwillig met de patiënten meegingen op hun vreselijke tocht, die hen naar vermogen bijstonden hun eigen dood tegemoet. Kunnen mensen ook doen. Oorlog, je denkt aan geweld, je denkt aan bommen, je denkt aan granaten, je denkt aan onrecht. Maar weet u wat er ook was? Er waren dus ook ongelooflijke dilemma's waar je voor kwam te staan.
Ik herinner me een eerste dilemma, kun je niet, toen ik 8 jaar was. Het was net gebeurd. 10 mei 1940. Toen begon die oorlog. Het duurde maar 5 dagen. Daarna capituleerde Nederland. En in die 5 dagen kwamen er Nederlandse militairen door het dorp Garderen waar ik woonde. Ja, op paarden. En niet als de Wild West. Nee, op schokkende paarden. En ze riepen grappen tegen de meisjes. Zo. Dat was het Nederlandse leger. En toen kwamen de Duitsers. Een paar dagen na 15 mei. Op motoren. Strak in het pak. Platte petten. Laarzen. Grote motoren die ik nog nooit had gezien. En al heel gauw, enkele dagen daarna, stopte er een bij onze buren. Mijn vader was dominee, wij woonden in de pastorie. En daarnaast was boer Pul. Boer Pul had een erf en er stond een pomp. En een van die Duitse militairen op zo'n grote motor, die stopte en ging zijn motor repareren, ging die aan sleutelen. Nou, als je dan 8 jaar bent en je hebt nog nooit zo'n motor gezien, dan kun je je voorstellen. Dat interesseerde me levendig. En ik stond dus vol te kijken wat daar gebeurde. En hij repareerde zijn motor. En toen het klaar was, toen wou hij zijn handen wassen. Maar ja, een pomp, weet je hoe dat gaat? Dat is lastig, hè? Dus ik pompte, zachtjes. En hij waste met scherp zand zijn handen. En toen het klaar was, toen wreef hij over mijn bol. En hij zal wel zoiets gezegd hebben als danken. En hij riste weg op zijn motor. Ik ging terug naar huis. En in de voortuin van de pastorie stond mijn vader. En die had het gezien. En hij zei een zinnetje wat ik nog hoor in mijn gedachten. Hij zei, zo, moest jij pompen voor de vijand? Het sneed door mijn kinderzieltje. Hij zou het later nooit meer gezegd hebben. Het was voor hem ook nieuw, allemaal natuurlijk. Oh, ik ben een landverrader. Ik heb meteen met de vijand meegewerkt. En dat mag niet. Kun je voor dat nooit vergeten, vanaf dat ik 8 was. En het heeft zich voortdurend herhaald in die oorlog. Enkele maanden later kregen we inkwartiering. Er werden 2 kamers in de pastorie gevorderd en er kwamen 2 Duitse officieren te zitten. En de ene die zat strak in het pak en zo'n cane waarmee hij tegen zijn laarzen aan sloeg enzovoort. En oh, heerlijk. Heerlijke man om een hekel aan te hebben. Verrukkelijk. Maar die andere. Oh, dikke buik. Slordig uniform, allervriendelijkst gezicht, bracht snoep voor ons mee, liet foto's van zijn kinderen zien. Maar ja, vijand hè, je moest een hekel aan hem hebben. Dilemma. En dat is de hele oorlog steeds doorgegaan. Men is het gaan noemen burgemeester in oorlogstijd. Hoe ging je als burgemeester om met de bezetter? Voortdurend waren daar conflicten en dilemma's over. Ach, wie kan mensen begrijpen? We hebben taal, we hebben bewustzijn. We kunnen onbeschrijfelijk mooie muziek maken. Visuele kunst scheppen. Beschouwingen opschrijven die anderen tot steun zijn. We kunnen kathedralen bouwen van stenen en van gedachten. We kunnen doordringen in de geheimen van de natuur. We beschikken over een rijkdom aan wetenschap en kunst die ongelooflijk is. En daarmee kan de mens ook het beste zijn wat de schepping of de Darwinistische ontwikkeling, of hoe je het ook wilt noemen, heeft voortgebracht. Wat een mogelijkheden hebben, wat een potentie hebben wat mensen. En dan gaan we oorlog voeren. De afwezigheid van 1 of meer van de 4 vrijheden van Roosevelt leidt al gauw tot oorlog, want oorlog vernietigt vrijheden. Welke inhoud geven we aan het begrip vrijheid? Vrijheid is misschien wel een van de meest misbruikte woorden in ons vocabulaire. Het heeft natuurlijk heel weinig te maken, vrijheid, met lekker doen wat je wilt. Want iedere vrijheid die gaat ten koste van de vrijheid van anderen, verdient die naam natuurlijk niet. Al een paar 100 jaar geleden zei de Franse filosoof Montesquieu: je bent vrij als je kunt doen wat je moet doen. Je bent vrij als je je geweten kunt volgen. Als je niet kunt worden gedwongen om immorele zijpaden in te slaan. Als je niet wordt gehersenspoeld. Als je je mening mag uitspreken. Als je niet wordt gedwongen om de waarheid te verhullen. Als je kunt doen wat je moet doen. En we doen recht aan slachtoffers van een oorlog als we die vrijheid koesteren van Montesquieu. Als we die uitbouwen, dag na dag, jaar na jaar.
Als je vrij bent, lijkt dat vanzelfsprekend. Je mist het pas als je het ontbeert en wie het je ontnam propageert, dat vrijheid gehoorzaamheid betekent. Wie ademhaalt vindt dat niet bijzonder. Bij ademnood ga je het pas waarderen. Het zuurstofapparaat kan het je leren, ongehinderd ademen. Dat is een wonder. Wie vrijheid kent en koestert en behoedt, die ademt waarlijk met gezonde longen. De vreugde van de wet worden bezongen, want vrijheid in gebondenheid is goed. Je bent echt vrij wanneer je ongedwongen naar eigen keuze doen kunt wat je moet. De vreugde van de wet. We zijn natuurlijk geneigd om te zeggen de wet wat lastig en al die regels en zo. En dat zijn ze ook wel eens. Maar de wet is zoiets moois en zoiets prachtigs. Het feit dat we een wet hebben, onze keuze om onze vrijheid te beheersen en in goede banen te leiden. Ik vind de Amerikanen, ik heb veel kritiek op de Amerikanen hoor, maar één ding vind ik ontzettend leuk van ze. Weet je, bij ons staat er dan, het is verboden op het gras te gaan. En de Amerikanen staat het er net even anders. Er staat, ga niet op het gras, het is de wet. It's the law. Net even iets anders, hè? Jongens, dat doen we niet, want dat hebben we samen besloten en in een wet neergelegd. U en ik. Doen we niet. Dat is heel wat anders. Dan zie je hoe mooi de wet is. Nee, laten we niet op het gras gaan, want dan vertrap je het maar. Hoe voorkomen we oorlog? Dat was natuurlijk de grote vraag in 1945. Want we wisten toen heel goed dat oorlogen vooral vrijheid doen verdampen. En er zijn heel veel antwoorden. Hoe voorkom je oorlog? Door armoedebestrijding. Vrij zijn van gebrek. Door een betere welvaartsverdeling. Door wereldwijde toegankelijkheid van energie en grondstoffenvoorraden. Maar ook door bereid te zijn tot verzoening met een vijand. De vijand niet meer als vijand zien. Laat me een verhaal voorlezen wat ik ooit heb geschreven. Een Britse soldaat vertelde het volgende. We moesten een stad innemen, een Franse stad, die de Duitsers nog bezet hielden. De hele ochtend had onze artillerie de stad beschoten. Daarna trokken de tanks erin. Ik was bij de infanterie en we gingen te voet achter de tanks aan. Je zou zeggen dat er na al die granaten geen levende ziel meer in de stad was, maar vanuit alle hoeken en gaten kwam nog geweervuur. In de loop van de middag was het zover dat we de huizen één voor één moesten schoonvegen. De bajonet moest op het geweer. Daar hielden we niet van. Je wilt de vijand niet in de ogen kijken als je hem doodt. En we waren bang voor hun bajonetten. Toen het bijna gedaan was, ging ik nog een huis binnen aan de rand van het stadje, alleen. In de puinhoop die eens de huiskamer moet zijn geweest, zat op een bank een Duitse soldaat. Zijn geweer met bajonet lag naast hem op de grond. Ik wilde toesteken, maar iets weerhield me. Hij zat daar zo weinig bedreigend, zo vredig, zou ik haast zeggen. Hij staarde naar een foto die hij in zijn hand hield. Ik ging naast hem zitten en zo kon ik de foto zien. Er stond een jonge vrouw op met een kind, een meisje. Ik tastte in mijn borstzak en vond de foto van mijn vrouw met onze zoon. En zo zaten we daar enkele minuten naast elkaar naar onze foto's te kijken. Toen zakte hij langzaam van de bank. Pas toen hij op de vloer lag, zag ik dat zijn kleren onder het bloed zaten en dat hij een grote wond in zijn buik had. Hij zei zachtjes, Frieden, en sloot zijn ogen. Ik dacht even dat hij dood was, maar hij ademde nog. Ik kende geen Duits, maar dat woord dat hij gezegd had, dat verstond ik wel. Frieden. Ik ging naar buiten en zag een ambulance met 2 Rode Kruisbroeders. Ik wees naar het huis en zei, daar ligt een zwaar gewonde vijand, neem hem mee. En even later hadden ze hem in een auto geladen. Ik was mee naar binnen gegaan. Ik zag dat de foto van zijn gezin nog op de vloer lag. Ik stak hem in mijn zak bij die van mij. De man zou niet overleven, vermoedde ik. Buikwonden op een smerig slagveld. Dan ga je aan dood. Ik had er al zoveel zien creperen. Enkele maanden later hadden we de oorlog gewonnen en was ik weer thuis. Bij mijn spulletjes vond ik de 2 foto's. De onfortuinlijke soldaat stond me nog helder voor de geest. Achter op de foto van de Duitser stond een adres, ergens in Keulen.
Mijn vrouw, die een aardig mondje Duits spreekt, schreef een lieve brief aan de vrouw van de foto, waarin ze vertelde dat haar man Frieden had gezegd en naar haar foto had gekeken. En 14 dagen later kwam er antwoord van een zekere Marcus Wachter. Hij was goed verzorgd door onze geneeskundige troepen en hij had het overleefd. Hij was net weer thuis, hij moest nog veel het bed houden, maar het zou allemaal weer goed komen. En later hebben we hem opgezocht in Keulen. En we zijn nu oude mannen geworden, hij en ik. En we zijn allebei grootvader van hetzelfde kleinkind. Een meisje. Ze heet Irene. Verleden en ja, de vijand niet meer als vijand zien. Het is toch vreselijk hè, dat mannen een oorlog in worden gestuurd en elkaar dood moeten schieten, terwijl ze eigenlijk veel liever vrienden zouden zijn. En dat gebeurt op al die slagvelden. Verleden en heden vloeien ineen. De geschiedenis herhaalt zich nooit precies, maar wat vandaag gebeurt, kan niet los worden gezien van de geschiedenis. Gebeurtenissen werpen hun schaduwen vooruit. Wat nu plaatsgrijpt, vindt zijn wortels in de geschiedenis. We zeggen dat alles anders moet. We denken nostalgisch aan hoe het eens was. We hunkeren naar verandering en we betreuren het verlies van wat goed was. We mijmeren over saamhorigheid, zoals je die soms vond in de duistere oorlogsjaren. We idealiseren de gemeenschapszin uit die tijd. We ontdoen het vroeger gebeurde van zijn zelfzuchtige kantjes. Hoe beschermen we vrijheid? Voor mij is het eerste antwoord door het bevorderen en tot wasdom brengen van democratie. En essentieel voor democratie is onderwijs. Bij een staatsgreep, ga maar na, probeert degene die de macht wil grijpen strategische punten te bezetten. Kazernes en munitiedepots en bruggen en centrales enzovoort. Maar vooral wil hij in handen hebben de televisie en de radio. De drukpersen van de kranten, de centra die informatie verschaffen. Want hij wil bepalen wat burgers wel en vooral wat ze niet moeten weten. Kennis is macht. Een dictatuur kan niet bestaan in een open samenleving, waar objectieve informatie beschikbaar is, waar de pers vrij is en kritisch. Het is een groot voorrecht dat we leren lezen en schrijven. Het verruimt de geest van het individu en het geeft de mensheid continuïteit. Daardoor weten we nu nog wat Plato dacht. Ik heb 4 kinderen en steeds als er een naar school ging, heb ik het kind als volgt plechtig toegesproken. Hartelijk gefeliciteerd. Je gaat naar school en daarmee krijg je het mooiste geschenk wat de samenleving voor je heeft. Je leert lezen en schrijven. Je krijgt de sleutel van de bibliotheek van de wereld aangereikt. Waarbij je alles zult kunnen lezen wat er is gedacht en gedicht enzovoort. Het is zo'n prachtig geschenk dat je verplicht bent om het aan te nemen. We hebben een leerplichtwet. Weet u wanneer die aangenomen is? In het jaar 1900. Het jaar 1900. Toen waren de wet op de leerplicht. Toen waren er nog 100 Kamerleden. En de uitslag van de stemming was 50-49. Er was 1 lid, was er niet. Het was meneer Schimmelpenninck. Zijn paard had hem afgeworpen en hij was licht gewond. Meneer Schimmelpenninck zou tegen hebben gestemd. En dan was het niet aangenomen, de leerplichtwet. Dus de voorstanders zeiden, zo zie je maar, paard is verstandiger dan zijn berijder. De antropoloog Loren Eiseley die illustreert het belang van taal en geschrift en van onderwijs als volgt. Hij zei, de grootste epische gebeurtenis in de geschiedenis van de mensheid, 10.000 jaren geleden, dat waren de 4 lange gevechten met het oprukkende ijs van de continentale gletsjers. Maar het is helemaal verdwenen, want degenen die het hebben meegemaakt konden niet lezen en schrijven. En in enkele generaties was de herinnering eraan verdwenen. Dat is het mooie als je kunt lezen en schrijven en continuïteit hebt. De mens, dames en heren, is zo weinig veranderd in de loop van de geschiedenis zoals wij hem kennen. Die paar duizend jaar die we kennen. We kunnen pas 5000 jaar lezen en schrijven. Want lees maar wat we weten hè, uit de geschiedenis. Lees Homerus, lees Thucydides, lees het Oude Testament. Wat zie je daar voor mensen? Daar zie je mensen die net zo waren als wij. Even moedig en laf, even genereus en zelfzuchtig. Dezelfde mensen als wij, je herkent ze meteen. Maar weet u wat wel is veranderd? Niet mensen, nee. En dat is echt belangrijk hoor. De publieke moraal.
die is enorm veranderd. Enkele honderden jaren, zo kort geleden. Bij mijn weten vond iedere godsdienst toen slavernij nog doodgewoon. Zeg 400 jaar geleden, of 300 jaar geleden. 400 jaar geleden mocht je met dieren doen wat je wou. Er was geen wet op de dierenbescherming. De overheid die kon verdachten martelen, althans als ze geen edellieden waren, om een bekentenis af te dwingen. Dat was doodgewoon. En dan werden mensen veroordeeld en tot publiek vermaak op het dorpsplein geradbraakt. Zo kort geleden. Wat een vooruitgang in de publieke moraal, dat vinden we allemaal niet meer aanvaardbaar. Dus die individuele mens die verandert niet zo, maar samen, in een samenleving, dan gaat het willen. En ik zou willen dat dat eigenlijk veel meer nadrukkelijk werd onderwezen op alle niveaus. Maar denk eraan wat we samen kunnen bereiken in de publieke moraal in tijden van vrede. Dan kan die publieke moraal enorm groeien. Want komt er dan oorlog, waar dan ook, je ziet het gebeuren. Die mensen vallen weer terug tot een bestialiteit en alles gebeurt weer. En er worden weer kinderen in ovens gestopt, net als 4000 jaar geleden. Maar samen, in het publieke moraal, kunnen we iets bereiken. En voor niemand is die vrijheid, denk ik, essentiëler dan voor de wetenschapper. Het resultaat van de wetenschap is echt van nul en geen waarde als er wordt gesjoemeld met de waarheid. Als bijvoorbeeld waarheid ondergeschikt wordt gemaakt aan een politiek doel. Dus een klassiek voorbeeld van de bioloog Lysenko. Die heeft in de toenmalige Sovjet-Unie de genetica jarenlang met pseudowetenschap op een dwaalspoor gehouden. Het communistisch systeem vond het een zeer onaantrekkelijke gedachte dat in hun heilstaat erfelijke ziekten zouden bestaan. Dus een bioloog die dat ontkende, bestaan van de genen, die kon tot grote hoogte stijgen. Maar deze alliantie tussen politiek en pseudowetenschap, tussen politiek en onvrije gedachten, heeft de Sovjet-Unie in die tijd enorm op achterstand gezet. Enorme schade veroorzaakt. En nu hebben we meneer Trump. Meneer Trump die ontkent dat de mens iets met de oorzaak van de klimaatcrisis heeft te maken. Natuurlijk heeft hij ook een politiek doel. En daarnaast dreigt tegenwoordig meer en meer dat de belangen van de bezitters van kapitaal de objectiviteit van wetenschap beïnvloeden. Wiens brood men eet, diens woord men spreekt. De vrijheid van denken, vind ik, is in gevaar daardoor. Ik zei, essentieel voor democratie is onderwijs, maar even essentieel voor onderwijs en onderzoek is democratie. Een democratie, het is een staatsvorm, maar het is ook een houding. Een democratische staatsvorm blijft gebrekkig als bestuurders, machthebbers er niet voortdurend op uit zijn om de bestuurden, u en ik, bij de besluiten, bij de ontwikkelingen te betrekken. Een democratische houding betekent ook oog hebben voor de grote onrechtvaardigheden die de wereld nog steeds teisteren. Ons niet blind staren op materiële welvaart. Een democratische houding, dat heeft alles met echte vrijheid te maken. En macht, het staat altijd op gespannen voet met vrijheid van anderen. En daarom moet macht tijdelijk zijn en gecontroleerd en waar mogelijk gekozen in een democratie. Want er is geen waarde in afgedwongen bewondering. Er is geen waarde in afgedwongen liefde. Wie zich omringt met vleiers en ja-knikkers doet schade aan zijn ziel. Hij schroeit zich de mogelijkheid dicht om het ware van het valse te onderscheiden. Hij ontneemt zich zijn eigen vrijheid. Vrijheid is niet te koop. Vrijheid moet worden bevochten. En als die is gewonnen, dan moet die worden gekoesterd. Vrijheid, begrip met een onvoorstelbare weidsheid. Een woord waar het leven spontaan van openbloeit. Onbereikbare verte worden door vrijheid ontsloten. Kale, woeste terreinen zijn ineens te ontginnen. Het is of door vrijheid alles de hemel ingroeit. Vrijheid, zo hoog op ieders verlanglijst. Als je ontbreekt, wat is het leven dan schraal. Iedere nieuwe gedachte gevangen binnen je schedel. Iedere zin die je uitspreekt verhuld in een hypocriet jasje, diep door de knieën. In houding, in mening, in taal.
Vrijheid, je laat op onze fragiele schouders ook een grote verantwoordelijkheid. Als we je kwetsbare plekje niet hardnekkig verdedigen, als we de mogelijkheden die je schenkt niet waarderen, keer je ons zomaar de rug toe en zijn we je kwijt. Vrijwaring van gebrek, een van de 4 vrijheden van Roosevelt. Wat betekent dat in een ontwikkelde en een onderontwikkelde wereld? 3/4 van het voedsel in de wereld eigent de ontwikkelde wereld zich toe en een nog hoger percentage van de hulpbronnen. In die ontwikkelde wereld is een groot voedseloverschot dat gedeeltelijk wordt verspild, terwijl nog miljoenen mensen per jaar sterven van honger. Maar ook in die ontwikkelde wereld van ons neemt de tweedeling jaar op jaar toe. Na het uiteenvallen van de Sovjet-Unie was in 1991 en de daaropvolgende globalisering komen steeds meer de voordelen van die open grenzen terecht bij een bovenlaag, terwijl de onderlaag er niks van merkt of er schade van ondervindt. De macht van kapitaal wordt jaar na jaar groter ten koste van de politieke macht. En weet u hoe dat kan? Dat kan door het gebruik van bepaalde vrijheden. Een kapitaal heeft geen enkele interesse in vrijwaring van gebrek. En dus moet er kritisch naar vrijheden worden gekeken. Ook naar die vrijheden die dit mogelijk maken. De overheersende doelstelling van kapitaal is om te willen groeien. En daar verschrompelen andere doelstellingen bij. En een probleem waar Roosevelt nog niet mee werd geconfronteerd is de vervuiling van de oceanen, de kap van tropische regenwouden, de industrialisering van de landbouw, de enorme teruggang in biodiversiteit, de snelle verandering van het klimaat, in het klimaat. Maar die veranderingen tasten vrijheden aan, dames en heren, namelijk de vrijheden van onze kinderen en kleinkinderen, die het daar zonder moeten doen. Voedsel, energie, grondstoffen, wat zijn ze ongelijk verdeeld? Niet alleen tussen ons en minder ontwikkelde landen. Als we zo doorgaan, ook tussen ons en toekomstige generaties. We nemen natuurlijk allemaal waar dat we leven in een wereld met zulke absurditeiten. Een orka is verdwaald. We verzorgen hem. We noemen hem Morgan. Weet u nog? We besteden er veel geld aan. We strijden erover of die kan overleven als we hem terugzetten in de oceaan. Een keizerspinguïn is verdwaald. Hij eet zand. We opereren hem 4 keer. We noemen hem Happy Feet. Weet u nog? We geven €18.000 uit om hem weg te sturen naar Antarctica. En intussen houden we miljoenen intelligente varkens in te kleine stallen. En na een kort en natuurlijk leven eten we ze op. We houden mensen die in coma zijn geraakt jarenlang kunstmatig in leven. We ontwikkelen peperdure medicijnen tegen zeldzaam voorkomende ziekten. En intussen staan we een wapenhandel toe, waarmee volken die zulke wapens zelf niet kunnen maken, elkaar aan flarden schieten. En als dat is gebeurd, dan financieren we het Rode Kruis en Artsen zonder Grenzen om ze weer op te gaan lappen. Hoe absurd kun je zijn? We leven niet met het primaat van de 4 freedoms, maar met het primaat van de economie. De voedselproductie, de wapenhandel, de welvaart. En ach, daar kun je krokodillentranen over schreien. Het is de werkelijkheid waar we allemaal op de een of andere manier mede verantwoordelijk voor zijn. Ja, en dan soms zie je mensen die medeverantwoordelijkheid zo prachtig invullen. Ik moet u nog even het verhaal vertellen van mijn tante Henny en Leo Stok in de oorlog. Tante Henny was de 8 jaar oudere zuster van mijn vader. Ze was ongetrouwd, woonde in Utrecht en verhuurde kamers, Spoorstraat 15 bis. Ik weet het nog heel goed. En Leo Stok was een Duitse Jood die vocht in de Eerste Wereldoorlog voor het Duitse leger. En in 1917 deed hij een heldendaad en hij kreeg het IJzeren Kruis. Maar in 1938, toen was de Kristalnacht en zijn winkel werd geplunderd. En hij vluchtte met zijn vrouw Julie en 2 kleine kinderen naar Amerika, maar ging eerst naar Nederland. Kwam terecht bij tante Henny, huurde kamers van haar. En het ging even nog niet, maar in maart 1940 vertrok Julie met de 2 kinderen naar Amerika op een boot. En hij kon nog niet mee, ik weet niet meer waarom, hij zou in juni volgen. Maar daar zat 10 mei 1940 tussen.
En Leo Stok kon niet weg en is 5 jaar bij tante Henny gebleven. En niet alleen hij, maar nog meerdere Joden. Was tante Henny dan zo moedig? Tante Henny was een zeer bange vrouw. Ze durfde niet op een veerpont, vond ze eng, kon omslaan. Ze durfde eigenlijk geen stekker in een stopcontact te steken, want dat vonkte zo eng. Zo iemand. Leo Stok zat 5 jaar bij haar met anderen. In 1941, toen Joden nog net vrij zo'n beetje rond konden lopen, toen werd er in een razzia werd hij per ongeluk opgepakt en hij werd voor een Duitse officier gevoerd. Hij haalde het IJzeren Kruis uit zijn binnenzak en legde het voor de officier op tafel. En die zei, hebt u het IJzeren Kruis? Dan kan ik u niet arresteren, gaat u maar. In 1944 werd er gebeld, Spoorstraat 15 bis. Er was een Gestapo-officier. Hij kwam de trap op en zei, mevrouw, ik heb gehoord dat u Joden in huis hebt, ik kom uw huis doorzoeken. En de bange tante Henny zei, ach jongen toch, denk je dat nou echt? Nou, het mag hoor. Maar kom eerst even binnen in de voorkamer. Ik heb nog vooroorlogse koffie. Ik zet een bakje voor je. En achter de schuifdeuren zat Leo Stok en nog 3 andere Joden hun adem in te houden en niet met stoelen te kraken. En tante Henny zei, ach, woon je in dit vijandige land en jullie hebben het zo goed met ons voor. En je ontmoet alleen maar vijandschap. Wat moet dat moeilijk voor je zijn? Hoe lang ben je nou al van huis? Ben je getrouwd? Oh, kinderen, laat foto's zien. En ze legde een hand op zijn knie. Ze was best een aantrekkelijke vrouw. En ze maakten het hem zeer leuk, 3 kwartier. En na 3 kwartier zei hij, nou, u hebt geen Joden in huis hoor. En ze bracht hem naar beneden, kwam de trap weer op en viel in zwijm bij haar 4 Joden in de achterkamer, die weer konden ademhalen. De laatste maand van de oorlog, 45 april, kwamen de soldaten de trap opstommelen. Daar zat Joden in huis. Toen heeft Leo Stok, die heeft over zijn pyjama een kamerjas aangetrokken, is ze tegemoet gelopen en heeft in onvervalst soldaten-Duits ze tegemoet gedonderd of ze helemaal gek waren. En of ze niet wisten dat Herr Obersturmführer die en die hier ingekwartierd was. En of ze wel dus wilden maken dat ze wegkwamen. Ze zijn weggegaan. Tante Henny is met haar Joden nog een maand ondergedoken en toen was het vrede en ze hebben het allemaal overleefd. Ik zei, toen ik het hoorde na de oorlog, tante Henny, hoe heb je dat gedurfd? En zij zei, ja Jan, het waren medemensen. En toen was ze weer bang voor veerponten en stopcontacten. Dat kan ook gebeuren, de verantwoordelijkheid van mensen. De Chinese wijsgeer Mo Tizi zei al in de 4e eeuw, voor het begin van de jaartelling, oorlog is futiel. Want de man die ten strijde trekt, kan immers niet zaaien en niet oogsten. En 24 eeuwen later hebben we dat nog niet begrepen. 4 vrijheden. Het is heel erg veel geschreven en gedacht over vrijheid. Tolstoj bijvoorbeeld, nou, laat maar. Die zei bijvoorbeeld dat er een grote variatie in vragen is over vrijheid. En dat komt omdat er in iedere wetenschap die vragen weer anders zijn. Hij zei vrijheid in verband met zonde, dat is een vraag voor de theologie. In verband met de samenleving, voor wetgeving en jurisprudentie. In verband met geweten, kwestie voor ethici. Gedrag van naties in het verleden, voor historici. Kant, die heeft ook heel wat gezegd over vrijheid in verband met de staat. En dan had hij het over de politici als over wetteloze wilden. Vrijheid gaat bijna overal over. Vrijheid gaat over geboorterecht. Het gaat over anarchie tegenover orde en wetgeving. Over vrije wil en onafhankelijke ontplooiing. Over het recht om te sterven. Over burgerschap. Over markt en overheid. Over kennisvergaring. Ja, waar gaat vrijheid eigenlijk niet over? En hoe staat het met onze democratie? Die zo essentieel is voor de 4 freedoms. Hoe staat het met Turkije? Hoe is het in Polen? Hoe is het in Hongarije? En hoe democratisch zijn de Verenigde Staten eigenlijk? Als een meerderheid van de bevolking die wil een veiliger politiek op het gebied van wapenbezit, terwijl de wapenindustrie de leden van het congres vrijelijk mag financieren. En hoe democratisch is Nederland eigenlijk als belastingparadijs? Een bedreiging van de vrijheid, mensen, het komt niet altijd van buiten. Het kan ook van binnen ontstaan. En misschien is dat nu in onze tijd wel een van de grootste bedreigingen. Wij, u en ik, we zijn erfgenamen van de verlichting.
Vrijheid, vooral vrijheid van meningsuiting. Emancipatie van de burger. Geen betutteling door kerk of staat. Maar wat te doen als die vrijheid verwordt tot vrijblijvendheid? Wat te doen als dat verworven individualisme zich manifesteert als eenzaamheid en leegte? Wat te doen als vrijheid van meningsuiting wordt gebruikt om aan te zetten tot haat? Dames en heren, wat ik heb geprobeerd te zeggen is dat de 4 vrijheden, of vrijheid in het algemeen, een zeer breed en kwetsbaar begrip is, waarvoor we voortdurend waakzaam moeten zijn. Al lijkt het ook alsof het zo goed gaat met onze vrijheid. Wat zijn we nog ver verwijderd van de 4 vrijheden in onze tijd, zoals Roosevelt zei, in onze generatie. Maar het goede nieuws is dat het wel kan. Er zijn geen fundamentele redenen waarom het niet zou kunnen. We hebben de kennis ervoor en de technologie en de aardse rijkdommen, mits goed beheerd. En op onze beste momenten ook de wil om het anders te doen. En daarom moeten we blijven uitdragen hoe belangrijk democratie is voor vrede in de wereld. Hoe belangrijk boeken en het vrije woord zijn voor het ontwikkelen van een eigen mening en het recht op een eigen mening. Dat recht op vrijheid van meningsuiting, van religie. Het kan alleen bestaan niet op zichzelf. Er moet dan ook vrijwaring zijn van gebrek en vrijwaring van angst. En al die dingen bij elkaar, daar heb ik 1 woord voor. Rechtvaardigheid. En daarom, we moeten daar aandacht voor blijven vragen. Op 4 en 5 mei, bij de uitreiking van de 4 Freedoms Awards in Middelburg. En u die hier zo naar zo'n avond komt om erover te praten, blijf er, dat vind ik prachtig, blijf er aandacht voor vragen, het hele jaar door. Dank u wel. Jan Terlouw. Prachtig college, meneer Terlouw. We geven u even de kans om even af te koelen en even uw gedachten weer te ordenen. En ook natuurlijk de zaal geven we even de kans om vragen te formuleren, want daar komen we straks op terug. Binnen niet heel veel tijd trouwens. Maar in de tussentijd hebben we ook muziek. En niet zomaar muziek. De Rotterdamse urban zangeres Melissa Lopez. Ze timmert flink aan de weg. Ze staat op behoorlijk wat festivals. En ze was een van de eerste die een contract tekende bij het label van rapper Winne. Ze maakt furoren met haar medleys van nummers van onder andere Jonna Fraser. Stralende ster dus aan het firmament. Applaus voor Melissa Lopez. Ik ben heel blij om hier te zijn. Ik weet dat we het vandaag een beetje op bevrijdingsdag hebben gehad en alle dingen. En ik wil alleen mededelen aan jullie dat ik ben blij dat ik vrij mag zijn om het muziek te maken en het nu vandaag met jullie te delen. En ik hoop dat jullie het leuk gaan vinden. Als dit is wat je wil, dit is wat je wil, no, no. Ik ben nog steeds hier. En ik kijk naar jou, maar je mind is hier ver vandaan. Alles is grijs en niet meer blauw. Is dit dan wat je wou? Wil jij dan echt niks meer van mij? Want dat is wat je uitstraalt. Ik wil niet dat je anders naar me kijkt, baby. Ik wil dat je hier blijft, baby. Je twijfelt of ik het wel met je mee, baby. Jammer dat je raar doet, lately. Maar als dit is wat je wil, dit is wat je wil, no. En als dit is wat je wil, dit is wat je wil, dit is wat je echt wil. Ik ben nog steeds hier. Want ik
Ik wil niet dat je anders naar me kijkt, baby. Ik wil dat je hier blijft, baby. En jij twijfelt of ik het wel ben. Dat je daar doet, baby. Maar als dit is wat je wilt, dit is wat je wilt, nou. Als dit is wat je wilt, dit is wat je wilt, dit is wat je echt wilt. En als dit is wat je wilt, dit is wat je wilt, dan ik zie dat dit is wat je wilt, dit is wat je wilt, Even, ik zit even op een cue te wachten. Wat zei je nou? Doe je er nu 2, Melissa? Ik zal nu 1 doen en daarna... Ik heb nog meer in petto voor jullie. Oké, we zien je straks weer terug, Melissa. Dankjewel. Jacco, kom er even bij, want Ja. jij hebt een tussending wat je met ons allen wilt Jazeker, delen. dat wou ik wel, want het is Matthea, kom er even bij. Matthea de Jong, dames en heren, mijn collega bij Epen Up. Alles wat wij hier binnen doen tussen de muren van Neushoorn Café doe jij buiten in de stad met allerlei projecten. Maar dit weekend is wel heel bijzonder met wat er allemaal gaat gebeuren met Epen Up. Dus elke week kijken we even vooruit. Wat is er nu weer te doen? Dus we kijken nu even vooruit naar zaterdag. Matthea, vertel. Ja, zaterdag is het Bevrijdingsfestival. Allereerst complimenten Jan Terlouw voor het prachtige verhaal. Steengoed. Heel veel dank. Maar 5 mei Bevrijdingsfestival, ook hier in Leeuwarden. Dit jaar bijzonder, want de Nationale Start is hier, waar het bevrijdingsvuur wordt aangestoken door de minister-president. Voor het publiek start het programma rond de 1 uur met een parade vanuit de Blokhuispoort naar de Oldehoofdkerkhof om het vuur aan te steken. Dat doen we met jeeps, met muziek, met kinderen uit AZC's. En vanaf daar start eigenlijk het hele festival. Ik vind het leuk om in het bijzonder even iets te vertellen over 2 projecten. Eén is onderweg. Kunnen we misschien de promo... Zeker, ja. Ik weet niet of iedereen het kan zien. We hebben niet zo'n groot scherm vandaag. Maar daar is een filmpje van. Juist. Nou is het zo natuurlijk dat u denkt, er stond een cameraman voor. Maar dat was, anders zagen de mensen thuis voor niks. Dus nu gaat Matthea voor jullie speciaal nog even herhalen. Wat hebben we allemaal kunnen zien? Allemaal geweldige acts. Die komen 5 mei op een extra locatie in de Stadsoase. Dat is de nieuwste, hotste plek van Leeuwarden tegenover het Centraal Station. Het oude Egon-gebouw. Het oude Egon-gebouw achter de fontein. Die dag hebben we 2 podia, een binnenpodium en een buitenpodium. Wat ik heel bijzonder vind, is dat het is gelukt dat bijna iedereen die een bijdrage levert aan het festival, als artiest, als medewerker, als cateraar, als organisateur of organisator, ooit in een AZC heeft gezeten. Of heel lang geleden, of op dit moment. Uit heel Nederland, van Heerlen tot Almere, tot Amsterdam, tot Drachten, komen mensen uit de AZC's om die dag ook de vrijheid met ons te vieren. Super bijzonder. Het is gratis toegankelijk. Ik hoop dat jullie allemaal komen, want er staan een enorme lijst aan top-acts. Moet ik de namen herhalen? Kijk gewoon het filmpje nog terug. En wat we ook gaan doen is voor de allereerste keer in Friesland organiseren we een vrijheidsmaaltijd. Dat gebeurt in heel Nederland op allerlei straten, pleinen en dit jaar voor het eerst in Friesland. En een primeur, we hebben ook de allergrootste vrijheidsmaaltijd in heel Nederland. En waar vinden we die?
Ook in de stadsoase. Om 6 uur begint hij. En het wordt gewoon een geweldig feest. En er is nog 1 ander project wat ik zou graag toelichten. Heel kort, Matthea. Is daar ook een beeld van. Dit is een artist impression van een geniale installatie. Die komt bij het Plein van de Vrijheid. Het is het Ipenup Ding. In vroeger tijden heette het Ding, was een soort volksvergadering wat je met elkaar voerde rondom grote beslissingen, rechtspraken. En we hebben bedacht, het is weer tijd voor een ding. In deze installatie vragen we mensen om na te denken over de toekomst en een boodschap achter te laten, een audioboodschap. Voor een liefdesbetuiging, een wens, een tip voor de wereld van de toekomst. Dus kom vooral lekker langs. Matthea, hartelijk dank. Dus, dames en heren, u kunt van de Blokhuis Poort met de optocht mee, met de minister-president, de AZC-kinderen en Canadese veteranen naar het Oldooster Kerkhof. En u kunt in de stadsoase ook helemaal uit uw dak gaan. Dat is bij het Egelgebouw. Hartelijk dank. Dan nu gauw weer naar onze gast. Matthea, dankjewel. En Jacco, mag ik je vragen om de zaal in te gaan met je microfoon? Want u bent er nu wel een beetje uitgerust, denk ik, van het prachtige verhaal van net. Want we gaan nu de zaal op u loslaten. Mensen met vragen. Jacco, ik zou zeggen, take it away from de zaal. Ja, ik kan niet allemaal tegelijk, 1 voor 1, maar wie heeft er een vraag? En graag een vraag die een beetje slaat op het verhaal van de heer Terlouw. Ja, en je mag even zeggen wie je bent en wat je vraag is. Mijn naam is Jetse de Vries. Mijn vraag is, het gaat over potentie, want ik denk dat dat heel belangrijk is. Als de metafoor, want u houdt ook van epische verhalen, wij allemaal. Als je een zaadje hebt die in de grond is, als potentie. En er zitten soms door de omgeving al andere plantjes omheen die ervoor zorgen dat er te weinig zonlicht bij komt, te weinig voeding misschien in de bodem. Kortom, de vraag is, potentie. Is dat iets waar wij iets mee kunnen doen? En ik denk zelf van wel. Er zijn bijvoorbeeld ook mensen die zijn bijvoorbeeld in een instelling. Of oudere mensen, of verstandelijk gehandicapten, of mensen met psychiatrische zwierigheden zitten we in Friesland. Maar om die mensen extra eigenlijk met de kunst in aanraking te laten komen. Om te kijken, kunnen we die potentie, kunnen we er meer spotlights op zetten? Kunnen we er meer warmte aan geven? Ze zijn niet alleen mensen een diagnose, een medisch model, die vraag. Goed, potentie. Het is u duidelijk wat de vraag is? Een beetje. De metafoor van het plantje dat je zaait en waar dan andere plantjes omheen zijn, waardoor dat kleine nieuwe plantje misschien wat minder ruimte heeft. Ja, dat komt er dan toch op neer dat we in een samenleving moeten zitten. Want die ruimte aan anderen, die geef je in een samenleving. Ik verwees er straks al naar, meer dan een jaar geleden bij De Wereld Draait Door. Ik werd 85 jaar en Matthijs van Nieuwkerk die zei, we willen je een cadeautje geven. Ik presenteerde daar een boek. We willen je een cadeautje geven voor je verjaardag. Je mag als je wilt de Nederlandse bevolking 7 minuten toespreken. Wil je dat? Ja, dat wil ik wel. Waarover dan? Geweten. Waarover dan? Ik zei, dan wil ik wat me het meest bezighoudt. En dat is dat wij zo langzamerhand totaal verkeerd met de natuur omgaan. Met de oceanen, met de tropische regenwouden, ook met de Nederlandse landbouw. Dat is goed, zei hij, dat is goed. En dan zullen we dat wel illustreren met beelden van Al Gore en de film en DiCaprio en zo. Ik zei, nou, je zou ook eens kunnen overwegen, even geen PowerPoint. Alleen even de kracht van het woord. Oké. Het is wel televisie, maar toch. Nou ja, ik sprak daarover en er werd geluisterd. Maar er werd pas echt geluisterd, ik bedoel ook in het land, toen ik het begon te hebben over vertrouwen. Wat ik over de natuur zei best, maar toen ik zei, mensen, wij lossen dit niet op als we niet elkaar weer meer vertrouwen. Want ik ben echt niet iemand die zegt dat alles vroeger beter was, hoor. Er zijn heel veel dingen nu beter. Maar vertrouwen is absoluut afgenomen. En dat zie je aan een overheid die met regels alles wil regelen. Dat zie je in het vertrouwen in de politiek, waar de politiek het trouwens zelf naar maakt. Dat zie je in ondernemers die niet meer iets met een handdruk bevestigen bij elkaar, maar met een contract. Overal zie je het vertrouwen afnemen. En dat maakte iets los. Toen ik thuis kwam, mijn dochter die zei, een van mijn dochters, de media ontploffen werkelijk, de sociale media, niet over de natuur, over vertrouwen. Ja, u had het toen over de sleutel uit de brievenbus. Dat zijn we nooit vergeten. Dat was een metafoor, het touwtje uit de brievenbus. Maar
ben erover gaan nadenken en het klopt. En u weet het eigenlijk allemaal ook best. Er functioneert in onze samenleving echt niets zonder vertrouwen. Maar waarom zijn we er dan kwijtgeraakt? Ja, dat zijn ontwikkelingen in de samenleving waar de welvaart ook veel mee te maken heeft. Maar je durft je kind niet naar school te sturen zonder vertrouwen. Je durft je geld niet op de bank te zetten zonder vertrouwen. Je durft niet naar een ziekenhuis zonder vertrouwen. Als in een fabriek ergens een afdeling geen vertrouwen heerst, maar wantrouwen, het functioneert niet. Dat weten we allemaal. Er is geen productie. Mensen zijn ongelukkig. Vertrouwen is het absolute cement van een samenleving. Nou, de vraagsteller die zei eigenlijk, hoe maak je nou dat het een samenleving is waarin we elkaar de ruimte geven, elkaar vertrouwen? Ja, dan moeten we het vertrouwen weer beter herstellen. En het woordje, niet zeggen we leven in een sociëteit, we leven in een maatschappij, we leven in een samenleving. Met nadruk op samen. En dan is iedereen gelukkiger. En dan functioneert alles beter. En ook die gehandicapten, die plantjes die in de verdrukking zitten. Maar u had het ook over kapitaal, economie, die eigenlijk dicteren hoe ons leven zich op dit moment uitrolt. Is er een weg terug naar een beetje menselijke maat? Want we zitten volgens mij vast in systemen en in modellen. Dat is ook zo. We moeten het alleen maar sterk willen. En de politiek zal toch de leiding daarin moeten nemen. Dat is het hele systeem. Ik had het ook over het ontzaglijke belang van de wet. De wet is de condens van wat wij samen willen. De politiek is daarom ontzaglijk belangrijk. Als de politiek ook maar mooi is en eerlijk en zuiver, is het het mooiste wat we hebben. De Joden die hebben een speciale feestdag gewijd aan de wet. Dat heet Simchat Torah, de vreugde van de wet. Het is zo fijn dat we een wet hebben waarmee we dingen met elkaar afspreken en samen de publieke moraal kunnen laten groeien. Terwijl als je het allemaal alleen doet in een oorlog, je ziet het is helemaal niks, het wordt niks. Missen we dat leiderschap vanuit de politiek? Onder andere dat missen we, maar het is niet alleen de politiek. Het is ook de hele samenleving die bezig is om heel materialistisch te worden. In de 70er jaren, in die tijd dat ik veel in de politiek nog in Den Haag was er ieder ogenblik demonstraties op het Malieveld. Enkele ouderen zullen het nog weten, de jongeren weten dat niet meer. Waar gingen die over? Die gingen over anti-apartheid, Zuid-Afrika. Tegen de neutronenbom. Vrijheid van abortus voor vrouwen. Nooit over geld. Het ging altijd over idealen. Als er nu alles demonstraties zijn, dan gaan ze over geld. Wie betaalt de kinderopvang, wie betaalt de studiefinanciering enzovoort. En dat is toch iets in de samenleving wat gegroeid is. En ik denk dat de toenemende welvaart daar mede schuldig aan is, als je het zo kunt noemen. Dat we ons zo concentreren op meer geld, meer welvaart, meer genot. In plaats van ook de dingen die ons samenbinden. En daar zullen we maar ik heb er goede hoop op, hoor. Vooral bij de jeugd zie ik toch terugkomen. Ik ontmoet veel jongeren die zeggen, hoezo moet het altijd over geld gaan? Er zijn toch belangrijkere dingen. Ja. Natuurlijk, de ontkerstening heeft daar ook iets mee gedaan. Dus vroeger, of je het leuk vond of niet, maar er werd in die religies toch wel altijd gepraat over de vraag van goed en kwaad. Dat is toch moraliteit. En dat is weggevallen en daar zijn hele goede redenen voor. Maar je ontbreekt ook wel iets. Jonge mensen, wanneer kom je nou nog in aanraking met een discussie over wat is goed en kwaad? Waar leven we voor? Ik ben zeer christelijk opgevoed, maar ik ben een volstrekte agnost geworden. Maar ik wil u toch even vertellen hoe ontzettend mooi het paradijsverhaal is. Dat weet u wel, hè? Adam en Eva. Ja, waar Eva weer de schuld van alles krijgt en Adam gaat weer vrij. Dat bedoelt u? Ik zou daar de nadruk niet op gelegd hebben, maar u zegt dat. Ik ben een vrouw, hè? Ik was helemaal niet van plan om dat te zeggen. Ik was van plan om te zeggen, er staat in Genesis, Adam en Eva, je moet niet eten van vruchten van die en die boom. Want, staat er, ten dagen dat gij daarvan eet, zult gij zijn als God. Staat er, hoor. Zult gij zijn als God, kennende goed en kwaad. Met andere woorden, tot dat moment is er geen plant of dier die verschil kent tussen goed en kwaad. Kan ik anders zeggen, de natuur is amoreel. Er wordt de vraag naar moraal niet gesteld, goed of kwaad. Je bent niet schuldig als een leeuw als je een lam eet.
En dan zegt, maar je zult, als je dat gaat weten, dan zult gij zijn als God kennende goed en kwaad. Met andere woorden, wanneer wordt de mens mens vanuit de natuur? Op het moment dat hij het verschil gaat zien tussen goed en kwaad. Anders gezegd, als die de verantwoordelijkheid krijgt om te kiezen tussen goed en kwaad. Dus wat is essentieel aan een mens? Moraliteit. Moraliteit is de essentie van het mensdom. Nou, dat zouden we weer eens wat meer kunnen bespreken. We zijn het helemaal met u eens. En ik denk dat de jeugd dat ook wil bespreken. Ja. Dus kijken of de jeugd een beetje... Dank u voor dit, want dit is wat mij betreft... eigenlijk zijn we er al, maar er zijn nog meer vragen. Ja. Jacco, ook op Facebook misschien? Zeker. Marianne, wat zijn er voor vragen binnengekomen? Kan je er één uitkiezen? Ja, ik kan er wel één uitkiezen. Ik denk dat dit wel een mooie is, ook voor de jeugd. Hoe kijkt meneer Terlouw aan tegen de opkomst van nieuwe technologie, zoals sociale media? En hoe denkt hij dat dit het maatschappelijk debat gaat beïnvloeden? En van wie is die vraag? Die vraag is van Steven Jonis. Steven Jonis. Nou, ik weet het niet. Ik heb ontzettend weinig verstand van die sociale media. U zit wel op Twitter. Of het is iemand die doet alsof hij... Nee. Ik heb zo'n ding. En mensen, ik ben geneigd om te zeggen, zullen we 1 minuut stilte doen uit pure bewondering. Het is toch ongelooflijk. Applaus voor meneer Terlouw. Dat ding, je kunt ermee filmen en fotograferen en Google en alles kan die, hè? Fantastisch. Ik kan zo iemand opbellen die wandelt in de Andes. Dat is toch ongelooflijk. Dus volle bewondering. Maar laten we hem wel verstandig gebruiken. En laten we niet de hele dag lopen te telefoneren en naar beneden lopen te kijken. Maar nog weer een beetje met elkaar communiceren direct. Want communiceren met 144 tekens is nog geloof ik 288, hè? Ja, 280 mogen we er nu hebben. Maar denkt u, want ik vind het alleen maar lastig dat ze lang zijn. Denkt u dat die verbondenheid die er dus nu wereldwijd is door sociale media, ik denk dat dat de vraag is, of dat zal helpen om dat besef terug te krijgen waar we naartoe moeten om die ware vrijheid weer te ervaren? Dat weet ik niet. Ik ben daar niet zo zeker van, hoor. Of dat een goede manier van communiceren is. Ik weet het gewoon niet. Het zijn ontwikkelingen die er nou eenmaal zijn. Als het leidt tot oppervlakkigheid, tot de hele dag lopen te gamen en korte berichtjes aan elkaar te sturen en de hele dag slaaf van dat ding te zijn. Oh nee, even sorry hoor, even. Maar anderzijds, het is natuurlijk heel mooi dat we zo kunnen communiceren. En wat een rijkdom, dat we overal heen kunnen, dat we andere culturen kunnen leren kennen. Ik kan het niet afwegen. Het zijn ontwikkelingen die we moeten zien. Als we daar maar bij niet vergeten dat we ongelukkig zijn als we niet de dingen met elkaar doen. Mensen zijn... Wilt u dat even herhalen, dat het goed bij ons binnenkomt? We zijn ongelukkig? Als we niet weten dat we een samenleving zijn. Het overgrote deel van de mensen heeft behoefte aan anderen. En als ik nou op mijn lange rijke leven terugkijk en zeg, wat was nou het mooiste geweest? Dat is toch andere mensen. Dat is toch mijn contact met andere mensen. In de eerste plaats vrouw, kinderen, familie, maar ook vrienden. Als je zegt, wat is een verdrietje in je leven? Een verdrietje in mijn leven is dat ik zoveel hele goede vrienden heb gehad. In Amerika, waar ik werkte, in Zweden, in Frankrijk, in Den Haag. En door de ontwikkeling in je leven verdwijnen ze. Je kunt het niet allemaal bijhouden. En dat vind ik eigenlijk zo jammer. Want ze waren zo waardevol. Ja. Met andere woorden, zo belangrijk, het contact met andere mensen. Voor mij en voor bijna iedereen. Het is een enkele kluizenaar, maar niet veel hoor. We gaan naar de volgende vraag. Jacco. Hoe heet je en wat is je vraag? Dominique Klomp. Ik wil u allereerst bedanken voor deze lezing. Mijn vraag is, u heeft het over allerlei grote thema's, zoals klimaatverandering, de grotere ongelijkheid die steeds erger dreigt te worden. Hoe denkt u dat we daar iets aan kunnen doen? Want tegelijkertijd lijken we over een enorm korte termijn geheugen te beschikken. Dat elke keer als er weer een of andere schreeuwige kop in de krant komt, of op het nieuws, of op social media, of wat dan ook, dan zijn we binnen 2 minuten weer vergeten als er weer iets anders naar boven komt. Dus we lijken wel goede dingen te willen doen, maar uiteindelijk ontbreekt het aan daadkracht. En ook de politiek is tegenwoordig alleen maar gericht op korte termijn. Alleen maar gericht op binnen de regeerperiode, hoe lang die ook mag duren, want die duurt tegenwoordig ook niet meer 4 jaar. Om binnen die tijd een paar dingen even aan te pakken, dat mensen weer even blij zijn, zodat ze weer voor de volgende verkiezingen gekozen kunnen worden. Dus tegelijkertijd zijn er niet echt langetermijnvisies.
En ik weet dat dit een hele passieve vraag is, want wij kunnen ook wat doen. Maar het lijkt alsof of we dat wel willen, maar alsof het er niet uitkomt. Dus hoe we die focus terugkrijgen om dingen aan te pakken. Dat is je vraag? Ja. Ja? Ja, je legt de vinger op een hele moeilijke plek van de samenleving. Ik noem het meestal, we hebben geen lange termijn gen. En dat zit hem in onze afkomst. Als je kijkt naar de natuur, naar de Darwinistische wetmatigheden, dan zie je dat ieder organisme, plant of dier, is gericht op nu eten en nu voortplanten. Nu voor je kind zorgen, nu. En er is geen enkele plant of dier die een gen heeft dat rekening gaat houden met hoe het over 30 jaar is. Dat is logisch. Zo zijn de natuurwetten niet. En we zijn er pas net uit voortgekomen als mensen. En wij hebben het ook niet. Maar we hebben wel verstand. En ons verstand is ongelooflijk groot. In vergelijking tot wat we emotioneel met de Darwinistische wetmatigheden met onze buik willen doen. En dat is een heel groot probleem. We zullen dus moeten leren dat we die hersens wat meer moeten gebruiken om te overleven. Nou ja, vooral om onze kinderen en onze kleinkinderen een goed leven te geven. En dat is lastig. Dat is heel lastig. Want bij het minste of geringste is die belangstelling weer weg. Als een grote astronoom met enorme kennis van Cassiopeia en staat te kijken naar Cassiopeia en dan trapt hij per ongeluk in een koeienvlaai, weg is zijn aandacht voor Cassiopeia. Heeft een smerige schoen. Bij wijze van spreken, hè? Zo zitten we in elkaar. We zijn te snel afgeleid. Meteen afgeleid voor wat er nu is, wat er nu moet zijn. Nu eten, nu voortplanten. En dat is moeilijk. En we zullen dus die hersens een zorgvuldiger plaats moeten geven. Die is niet de baas over alles, maar daar waar die het moet doen. En dan moeten we dus iets meer nadenken over die belangen van die voortplanting voor onze kinderen en kleinkinderen. En dat is ontzettend lastig. De politiek zou de leiding veel meer moeten nemen. Ik vind dat de politiek daar ernstig in tekort schiet om de leiding te nemen. Maar tegelijkertijd is het ook zo, ik heb lang genoeg in de politiek gezeten om te weten dat het je niet lukt als je de mensen niet meekrijgt. Je wordt niet herkozen als de mensen niet mee willen met wat jij wilt. Als je te veel achterblijft of vooruit loopt. Dus 2 dingen moeten gebeuren. De politiek moet de leiding durven nemen, maar gelijk moeten de mensen het ook willen. En wanneer willen ze het? Als ze het weten. Dus we moeten heel veel doen aan voorlichting. En dat moet het onderwijs doen, dat moeten de kunsten doen, dat moeten bijeenkomsten zoals deze doen. Om te zorgen, mensen, bedenk nou wat je wilt voor je kinderen en je kleinkinderen. Want als mensen dat beseffen, dan zullen ze het ook willen. Ieder mens heeft voor zijn kind alles over. Nou, praktisch ieder mens. Je ziet het toch, hè? Als er een baby wordt geboren, die heeft alleen maar last veroorzaakt voor de moeder. En ze heeft alles voor hem over. En de vader ook. Moeten ze er huis voor verkopen voor een ziekenhuis in Amerika? Doe het. Voor zo'n kind wat niets heeft gepresteerd. We willen heus al het beste voor de kinderen. Maar als we niet weten wat het beste is, ja, dan doen we het niet. Dus die 2 dingen. En de leiding van politiek, maar ook de mensen in alle opzichten vertellen wat er aan de hand is en ze meenemen. Maar hoe komt het nou dat we dat nog steeds niet weten? U zegt, onze hersenen zijn tot heel veel in staat. Waarom is het ons nog niet gelukt om dit te formuleren wat u nu zegt? Ja, omdat dat nog onvoldoende gebeurt. In het onderwijs en in de politiek en in de samenleving. Het gebeurt onvoldoende. Er zijn zo weinig mensen die weten wat klimaatverandering eigenlijk betekent. Weet u, ik zou daar uren over kunnen praten, maar 3 miljoen jaar geleden was ik kan beter omgekeerd zeggen, de CO2-concentratie in de lucht. Die maakt, hoe hoger die is, hoe makkelijker het zonlicht erin kan en de warmtestraling er niet uit kan. Broeikaseffect. Dus hoe hoger de CO2-concentratie, hoe warmer het wordt. 3 miljoen jaar, de concentratie is nu net zo hoog als 3 miljoen jaar geleden. Dat weten geologen precies. Hoe kwam het toen? Waarschijnlijk vulkanische uitbarstingen. Toen was het 5 graden warmer. Toen was het zomers dooi op Antarctica en groeiden er palmbomen op Groenland. Kun je precies nagaan. Waarom nu dan niet? Omdat dat duizenden jaren had geduurd voordat die temperatuur zo hoog was. En nu gebeurt het in 50 jaar. En dat heeft nog niet, die temperatuur heeft zich nog niet aangepast, maar is die wel aan het doen. En dat zie je dan ook. Je ziet de temperatuur steeds stijgen. Maar de mensen weten dat niet. Nee, hoe dat gebeurt steeds. En hoe het komt en dat je wat anders moet doen. Ja, en dat heeft zijn tijd nodig. En dat is ook eigenlijk best begrijpelijk. We zijn mensen van de dag.
We weten dat niet. Maar dus hebben we allemaal, iedereen die het wel weet, heeft een taak. Dat ik op mijn oude dag dit voor het avonden nog doe, dat is daarom. Omdat ik ben in de omstandigheid geweest. Ik was natuurkundige. Ik heb 13 jaar kernfusieonderzoek gedaan in het begin van mijn loopbaan. En toen ben ik politicus geworden. En tot mijn grote verrassing, die nog niet over is, de verbazing, ben ik ook nog schrijver geworden. En ik heb dus 3 invalshoeken. Die van de wetenschapper. Ik weet hoe de politieke kanalen lopen. En ik kan met romans ook mensen bereiken. Nou, na zo'n prachtig leven heb ik de taak om het ook te doen. Maar iedereen moet het doen. Die het weet, moet het doen. Overtuigt de mensen. Politiek neemt de leiding. Dan kunnen we het oplossen. Precies. Jacco. Volgende vraag. Wie hebben we hier? Abel. Abel, stel je vraag. Dag meneer de Lauw. Allereerst hartelijk dank voor uw prachtige lezing. In uw lezing stipt u verschillende vrijheden aan. Een van die vrijheden is natuurlijk het recht op demonstratie, de vrijheid om te demonstreren. Ik noem even een voorbeeld in Dokkum, waar verschillende mensen de snelweg op een gegeven moment hebben geblokkeerd. En nu ook weer is er in Amsterdam een groep die op de planning heeft staan om te gaan demonstreren. Tijdens 4 mei bedoel je? Precies, met lawaai. In hoeverre reikt deze vrijheid volgens u? Nou, dat hebben we redelijk in de wet geregeld, dacht ik. Hè? Wanneer je mag demonstreren, in principe moet het mogen. Vrijheid van meningsuiting. Maar niet onder alle omstandigheden. En niet als je andere mensen te hard hindert en zo. Nou, er is een overheid voor om te zeggen, dan mag het wel en dan mag het niet. En dat zal wel eens mislopen. In Dokkum gingen er geloof ik nog een paar dingen mis. Maar dat is toch redelijk geregeld in Nederland, lijkt mij. We hebben hier nog een vraag. Wie bent u en wat is uw vraag? Mijn naam is Rijn Verder de Wolf. Ik hoorde u iets zeggen over de grote staatsman Montesquieu. En u had het over dat hij een goede invloed heeft gehad op alle voorloper van de Roosevelt-vrijheden. Hij was ook de man van de trias politica, de scheiding der machten, uitvoerende, wetgevende en de rechterlijke macht. En als daar dingen gaan wrikken en het komt door lobbygroepen en alles in gevaar, rechterlijke benoemingen. Hoe denkt u dat de toestand op dit moment is in Europa? Wat is de temperatuur van de trias politica in Europa? Ja, Montesquieu die zei vooral iets heel moois over wat vrijheid is, vond ik. Maar de trias politica is natuurlijk wel enorm belangrijk. Enorm belangrijk, de scheiding der machten. Ik moest tegen een heleboel kinderen praten vorige week. Die hadden allemaal dingen gedaan. En ik heb als voorbeeld genoemd, als nou premier Rutte, dat is de grootste baas van Nederland. Als die ziet dat een jongen die steelt iets. Mag die zeggen, laat hem oppakken? Ja, mag die zeggen. Mag die zeggen, nou ga je 3 weken de gevangenis in? Nee, dat mag hij niet. Ook al is hij premier Rutte. Prachtig, scheiding der machten. Maar wat was uw vraag eigenlijk? Ik bedoel... Nou, de vraag, als ik hem toch even samenvat, want ik sta nu hier toevallig met de microfoon. De temperatuur, ja, hoe zit het met de trias politica? Hoe het ermee zit, ja. Ja, in Europa is die nog intact. Ja, het gaat slechter. Ja, we horen u niet... Ik noemde het al even, Turkije, Polen, Hongarije, hoe gaat het daarmee? Nou, zorgwekkend. Zorgwekkend. Dat is aan het slechter worden. En dat is ook heel in gevaarlijk. Nederland, nee. In Nederland is dat niet slechter aan het worden, vind ik, de scheiding der machten. En in Duitsland ook niet. Maar wel in Turkije. En dat vind ik heel zorgelijk. Dat kan leiden tot een oorlog, zoiets. En dus we moeten zoveel mogelijk ons daartegen verzetten. Ja. We gaan weer naar een Facebook-vraag. Marianne, wie heeft de vraag en wat is de vraag? De vraag is van Jasper de Jong. En de vraag is, wat is voor meneer Terlouw de ergste bedreiging voor Nederland? Wat is volgens u de ergste bedreiging voor Nederland? Ik vind op het ogenblik de ergste bedreiging voor de wereld en dus ook voor Nederland de manier waarop we met de natuur omgaan. We zijn, sinds we kunnen lezen en schrijven, de natuur gaan domesticeren. We zijn planten gaan veredelen. We zijn dieren gaan fokken en telen voor ons tot in onze dienst stellen. Steeds meer ruimte pakken voor de mens ten koste van natuur. Dat is allemaal redelijk gegaan, maar de laatste 50 jaar is het echt ernstig. De wetten op de bodem, lucht- en waterverontreiniging die zijn pas uit de eind 60er jaren, zo kort geleden. Daarvoor mocht de industrie vrijelijk lozen, verdween de zalm uit de Rijn enzovoort. De Club van Rome
grenzen aan de groei. 1972, zo kort geleden. Het woord duurzaam komt uit de commissie Brundtland, 1987. De internationale commissie. Zo kort geleden. We zijn de laatste 50 jaar pas ons bewust. Wat zijn we aan het doen met de natuur? Als je het verdwijnen van de grutto hier in Friesland. Omdat de landbouw zoveel productie per hectare moet hebben, mag de grutto voor verdwijnen. De insectenmassa in Duitsland, u hebt het vast gelezen onlangs, 80% is weg. En in Nederland echt niet beter hoor. U merkt het hè, nooit meer vliegjes op je vooruit. Vroeger moest je altijd de vliegjes van je vooruit vegen, het is niet meer, ze zijn er niet meer. En we weten niet wat we aan het doen zijn. We hebben geen idee wat we aan het doen zijn door zo te handelen met de natuur. Ik denk dat dat echt de grootste bedreiging van de mensheid is en dus ook van Nederland. Ja, we hebben in Nederland is überhaupt het woord natuur. Ik zou eerlijk gezegd niet weten op welk gebied dat nog zou moeten slaan. Ja, we noemen de Oostvaardersplassen, maar dat loopt ook niet helemaal lekker. Nou, we beschermen nog wel sommige natuurgebieden. Maar over de hele samenleving loopt de natuur echt gevaar door ons handelen. Ja. We hebben hier nog een vraag. Wie bent u en wat is de vraag? Hoi, ik ben Gea. En ik vind het heel mooi dat u zoveel begrip heeft voor ons. Ze zegt, ja, we zijn nog heel kort bezig. Maar anderen waarschuwen juist, de klimaatverandering, die gaat juist heel snel nu. Dat gaat nu in een rap tempo. Hebben we die tijd nog? Want ik maak me soms wel zorgen. Laatst stond er ook een artikel in de krant dat vooral 40- en 50'ers eigenlijk niet zo bezig zijn met het milieu. Dat maakt me eigenlijk wel zorgen. Nu ben ik dus een van de weinigen blijkbaar die daar wel mee bezig is. Maar hoe schat u de tijdsverhouding in en geeft u nog tips om het sneller, het bewustzijn, mensen bewust laten worden en daardoor ook het gedrag daarop aanpassen. Want mensen vliegen ook overal heen. En die doen net of vliegen de normaalste zaak van de wereld is. Ja, ik bedoel eigenlijk, zijn we niet al te laat? Ja, precies. Ja. Zijn we niet al te laat? Ik denk dat u gelijk hebt dat de 40'ers en 50'ers... dat is een generatie die is in de mooiste tijd opgegroeid die er was. De tijd van de wederopbouw. Net na de oorlog geboren... En meegemaakt hoe Nederland elkaar vertrouwde, opbouwde, dingen steeds beter werden, welvaart groeide, alles was voorhanden. En zien het probleem voor een deel niet. Ik denk dat de generatie daarna het probleem veel beter ziet. De jeugd, ik heb 12 kleinkinderen, nou meer dan de helft is vegetariër. Niet omdat ik erop heb aangedrongen, dat komt uit henzelf. Ze vinden dat dat moet langzamerhand. En ik zie veel jonge mensen die zeggen, jongens, het moet anders. Die hebben dat makkelijker, wat dat betreft, het besef, dan de 40'ers en 50'ers die in die tijd van groei en alles kon. Maar laten we nou een wereld achter waar eigenlijk niks meer mee kan, want dat is uw vraag. Ik kom erop. Het gevaar is natuurlijk dat we het pas gaan doen na rampen. En als we zo doorgaan, dan gaat dat gebeuren. Als er 20.000 mensen verwond raken of doodgaan in New Orleans, ik weet niet hoeveel er waren... Maar zwarte, arme mensen, dat maakt geen indruk. Maar als dat witte, blanke mensen zouden zijn. In 1995 dreigde hoogwater in Gelderland en Zuid-Holland. Ik was toen commissaris van de Koningin. En we hebben 200.000 mensen geëvacueerd. Misschien weet u het nog. Die was er een van. Nou, we hadden jaren van tevoren geprobeerd om de dijken te verhogen. Maar dat stuitte op procedures, op geld. Dat ging langzaam en moeizaam. Na de bijna ramp, er is niemand verdronken, maar na de bijna ramp was het in 2 jaar gefixt. Dat deed een bijna ramp. Laat staan wat een echte ramp gaat doen. Alleen dat willen we niet. We willen het beleid voeren dat het zonder rampen gebeurt. Of dat lukt, dat weet ik niet. Of dat gaat lukken, maar ja, dat moeten we wel proberen. Ja, meneer Terlouw, nu heb ik zelf nog een vraag, nu u hier toch bent. U heeft gezegd, ik heb vanuit wetenschap, politiek en cultuur naar de wereld kunnen kijken. Dat doet u nog steeds. Maar is het gebeurd in het verleden, bijvoorbeeld in uw politieke carrière, waarvan u nu weet, daar had ik eigenlijk niet voor moeten strijden. Daar had ik me niet voor moeten inzetten. Met de kennis van nu hebben we daar iets besloten wat we eigenlijk niet hadden moeten doen. Ja, natuurlijk. Aan één stuk door hebben we dingen besloten die we niet hadden moeten doen. Dingen waar u zich hard voor gemaakt hebt. Toen ik in de Tweede Kamer kwam, dat was in 1971... Toen de eerste schriftelijke vraag die ik heb gesteld ging over de bodemdaling in Groningen. Ik las een artikel en daar stond, het zou wel eens kunnen dat door die gaswinning de bodem gaat dalen.
Nou ja, wat doe je dan als nieuw Kamerlid? Dan stel je een schriftelijke vraag. Nou, er kwam een geruststellend antwoord en ik heb er verder niks mee gedaan. Blijkbaar is dat oké. Toen, ik ben altijd een natuurbeschermer geweest, dus waar vond ik me voor in? Bescherming van de Waddenzee, Oosterschelde openhouden, dat soort van dingen. En niet met klimaatverandering, want die zag ik niet. Die was wel in aantocht, maar ja, ik zag hem niet. Dus ja, je loopt achter. Dat doe je. Heb ik dingen verkeerd gedaan? Ja, maar op dit gebied geloof ik niet zo gek veel, want daar heb ik me altijd nogal voor ingezet, geloof ik. Maar ja, andere dingen, dat ga ik u niet vertellen allemaal. Nou, u bent ook minister van Economische Zaken geweest. U hebt toen toch best wel het een en ander voor het zeggen gehad. Ja, we willen het toch van u weten. Wat hebt u dat was heel kort en in een heel moeilijk kabinet. Ja. Waar de huilen en de het lag niet aan u. Nou, al dit. Ik had het ontzettend druk toen met een groot conflict. En dat was dat sommige mensen vonden dat de NAM hogere bijdrage aan het Rijk moest betalen van de gaswinning. Er ging 5% naar hen en 95% naar het Rijk. En allerlei mensen vonden dat het meer moest worden. Ik was minister van Economische Zaken en ik moest dat dus doen. En ik vond dat ik dat niet kon doen. Waarom niet? Omdat net voor mij, mijn voorganger van Ardennen, had een contract gesloten met ze. Dat zij zouden 7 miljard investeringen doen in Nederland. Rendabele investeringen. En dan zou niet die bijdrage worden verhoogd. Ik zei, ja, dat kan ik niet breken. Dat is net afgesloten. Dan gaat Nederland internationaal totaal nat, dus dat doe ik niet. Nou, dat gaf gigantische conflicten met de Partij van de Arbeid enzovoort. Heb ik dat verkeerd gedaan? Nee, ik zou het weer zo doen. Maar het was wel lastig. Dat was wel lastig. Maar dat soort dingen was ik druk mee, ja, goed. Ja. Ja, al dit, meneer Terlouw, ik vroeg het ook omdat u vond dat de politiek meer moest doen. Maar doordat u het voorbeeld gaf van soms heb ik ook een situatie gezeten waar ik het niet beter wist. Moeten we ze ook niet een klein beetje vergeven dat ze ook geen allesweters zijn? Ja, maar ik vind ook dat ik tamelijk mild ben, hoor. Ik zeg toch ook, het is moeilijk voor mensen. Het is moeilijk voor de politiek die de mensen mee moet krijgen. Daar moet je ook een beetje begrip voor hebben, dat heb ik ook wel. Maar een tandje meer zou toch best kunnen, vind ik. 2 tandjes misschien zelfs? Ja, 3. Oké, daar houden we dat. Dank u wel voor nu toe. Voor nu, Jacco, jij ook voor nu bedankt. Tijd weer voor Melissa en muziek. Melissa Lopez. Take it away, girl. Daar ben ik weer, hoor. Applaus. Hebben we niet een beetje naar jullie zin? Nou, de volgende track dat ik ga doen voor jullie is een best wel persoonlijke track voor mij. Hij staat op mijn EP, hij heet Mij Zijn. Hij staat nu op Spotify als jullie hem helemaal willen checken. Ja, hij heet Mij Zijn en het is best wel een persoonlijk nummer. Het gaat om, ja, de track gaat eigenlijk om jezelf zijn en om eigenlijk vrij te zijn om te doen wat je wil doen. Heel veel jongeren zijn heel erg... Even respect voor dat iets, mensen. Ja, tenminste, niet alleen jongeren. Heel veel jongeren en oudere mensen zijn toch best wel onzeker om bijvoorbeeld iets te doen wat ze graag willen doen. En ik denk dat ik met deze track best wel veel mensen toch wel een klein beetje zelfvertrouwen heb gegeven. En dat ga ik nu voor jullie doen. Nee, ik doe wat ik voel, I'm good, yeah. De zon is soms niks meer dan het hoort te zijn. En ik heb nu voor even besef, ik zie de grote lijnen. Ja, de toekomst is de hoek om en dat is mooi voor mij. De deuren gaan nu open, ik kan het niet geloven. De kansen worden groter, ik weet wat ik moet doen. Ja, de toekomst is de hoek om en dat is mooi voor mij. Ik hoef alleen mij te zijn, ik hoef alleen mij te zijn. Ik hoef alleen mij te zijn, ik hoef alleen mij te zijn. Ik hoef alleen mij te zijn, ik hoef alleen mij te zijn. Ik doe wat ik voel, yeah. Ik hoef alleen mij te zijn. Ik weet, ik leef, niemand
niemand weet wat morgen brengt. Ik leef, ik streef, en ik geef mij over dit. En ik hoef alleen mij te zijn. Ik hoef alleen mij te zijn. Het maakt niet uit wat je doet. Ik doe wat ik voel en ik doe, yeah. Ik geef, ik kreeg een kans en ik geef en ik laat niet meer los. Ik ben hier nog steeds en ik geef mij over dit. Ja, de toekomst is de hoekom en dat is mooi voor mij. Ik hoef alleen mij te zijn. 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 En ik hoef alleen mij te zijn. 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 Jij hoeft alleen jou te zijn. Je hoeft alleen jou te zijn. Ja, Melissa Lopez. En hoe heet je DJ? Rasking. Ja. Applausje voor de DJ. Applausje voor de DJ. Dank jullie wel. Hij doet het trouwens voor het eerste keer, dus alsjeblieft nog een hardere applaus voor de DJ. Ja. Nou, voor de laatste track ga ik een beetje de mood een beetje omhoog brengen. Oké, want dan. we zijn best wel low-key. Mensen, laten we gaan staan. Iedereen kan wel even staan. Kan ik jullie vragen om te Even in de staan? benen. Hupsakee. Allemaal. Als ik één iemand zie zitten, dan ga ik hier persoonlijk de camera op jullie... Gaat u lekker staan. Oké, de volgende track die heet Wat Je Voelt. Dat is mijn allereerste single. En ik ga even met testen met jullie. Ik weet niet of jullie kunnen zingen. Kunnen jullie zingen? Yay! Jawel. Jullie zien een beetje als type mensen uit die kunnen zingen. Jij kan zeker zingen, hè? Jawel, jij kan zingen. Nee, we gaan met z'n allen zingen. Oké, ik ga even wat doen en jullie moeten mij nadoen. Oké. Ik doe hem eerst na en daarna doen jullie hem na, ja? We gaan hem blijven doen tot jullie hem goed doen. Dus ik kan wel in Leeuwarden vandaag blijven. Dus we gaan hem goed doen, hè? Oké. Ik weet niet wat je bedoelt, na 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 na. Oké, ik vond dat goed, maar ik denk toch wel dat het beter kan. Denken jullie dat het beter kan? Yes! Oké, nog een keer. Ik weet niet wat je bedoelt, na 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 na. Oké, dat ging wat beter. We gaan hem nog 1 keer proberen. Je beste beentje voorzetten, want die camera's zijn hier, hè? Anders gooi ik de camera op jou, hè? Oké, nog 1 keer. Ik weet niet wat je bedoelt, na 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 na. Dat klonk echt perfect. DJ. Hey. Je gaat weer? Ik weet niet wat je bedoelt, na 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 na. Hey. Ik heb lang niets van je gehoord, maar jou ben ik niet vergeten. Vraag me af, hoe is het verder in je leven? Is er iemand anders die je hebt gegeven? Wat je vroeger toen aan mij gaf, maar niemand weet wat ik met een jongen deed. Nu sta ik voor je deur, doe je open. Geen twijfel, niet meer, nee, geloof me. Ik weet niet wat je bedoelt, want je wil gaan waar ik ga, maar ben vaag. Ik weet niet wat je bedoelt, maar alles wat je ziet is precies wat je in mij zoekt. Kan je me vertellen wat het deal is? Want dit wordt een probleem, het is mayday. Ik kan je niet verstaan, nee, nee. Ik weet niet wat je bedoelt. Vertel mij wat je bedoelt. Ik weet niet wat je bedoelt. Vertel mij wat je bedoelt. Ik weet niet wat je bedoelt. Ik weet niet wat je bedoelt. Vertel mij wat je bedoelt.
En het is niet simpel geweest, maar ik weet bij twee. We komen er doorheen, hebben veel te veel gemeen. Oh, jij bent safe, cause I won't let go. Je hebt geen idee wat je doet, maar je pakt me. Toch wanneer ik je bel, doe je lastig. Je zei maar you will stay, maar baby, I ga never mee. Iedereen weet wat je voelt. Maar ben vaag, ik weet niet wat je bedoelt. Maar alles wat je ziet is precies wat je in mij zoekt. Kan je me vertellen wat het deal is? Want dit wordt een probleem met een mayday. Ik kan je niet verstaan en nee. Vertel mij wat je bedoelt. Ik weet niet wat je bedoelt. Vertel mij wat je bedoelt. Ik weet niet wat je bedoelt. Vertel mij wat je bedoelt. Oké, hij komt hierna, jongens. Jullie weten wat jullie hebben geleerd, toch? 3, 2, 3, 2. Ik weet niet wat je bedoelt. Na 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 na. Ik weet niet wat je bedoelt. Na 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 na. En een applaus voor jezelf. Mijn naam is Melissa Lopez. Ik vond het super om hier te staan. En dankjewel voor alles. Melissa Lopez! Melissa Lopez! Ja, meesten, dat brengt u helaas om de eind van dit seizoen. Maar volgende week ben we er weer. Dan ben je weer van alle jaar van harte welkom. Dan hiet het winnaars. En dan krijg je meesten die het liedse ding die in haar grote prijzen. Dus kom alle jaar naar de Ipen Up Awards oren wieken. En als je een smartphone ha, ga even naar Facebook en like onze pagina, want dan ben je oerol van op behichten. Zo is dat. Aldit. Ja. Hartelijk bedankt. Je bent voor 2 vrijheidscolleges bij ons geweest, dames en heren. Aldit Hoemkar. Ik heb het met alle plezier gedaan. Dank u. En een groot applaus voor Jan Terlouw. Dank u dat u hier was. Heel fijn dat u hier was. Dank u wel. Applaus. Jan Terlouw. En blijft u nog, dankjewel. En blijft u nog gerust hangen, want DJ Friso draait nog plaatjes en de bar is nog open. Het is hartstikke gezellig. En we kunnen wel een drankje gebruiken. Ons en een keer. En je merkt thuis een keer.